Goedemorgen. Wat een delslag hier we juist doen en vannacht. Op gewoon plakken is er meer dan 20 mm vallen. En op de meeste plakken weer toch wel zo'n 10 und 20 mm delslag. Nou, Joert wie het weer helemaal prima. Geen delslag en sinneschien. Maar ook een hele noffelijke temperatuur van 19 en op gewoon plakken haast 20 graden. Ja, hoe ziet het eruit voor de komende dagen? Eerst even naar Joenen vannacht. Ik denk dat we bij Joenen vannacht toch weer wat meer bewolking krijgen. En dan ken ik u toch wat delslag vallen. Ja, en als die delslag 's nachts valt, dan maakt het dus natuurlijk echt net zo volle uit. Minimumtemperatuur een 30 aan de hege kant, een graad of 14, 15. En daarbij zit er een matige en krachtige wind en die komt uit het zuidwesten. Ik morgen hebben we een dag waarbij er een zuidwestelijke wind zit, aardig stevig. Wind krijgt 4, 6 in het watergebied. Maar ook hele noffelijke temperaturen van 20 en 21 graden. En misschien in het zuidwesten wel 20 en 22. Dan lijkt het erop dat we heeguit een enkele bui krijgen zullen. Maar op de meeste plakken bloot het eigenlijk wel droeg. Maar ik werd zoals Joert rond voor de zinnen. Dus een mooie simmerdag om erop uit te gaan. En dan het fruitsug alweer voor de komende dagen. Ja, dan zullen we toch tongen nog wel wat meer buien. Er is ook wel geregeld zinnen. Daar ben ik wel geregeld droge momenten. En de temperatuur die doet weer iets binnen een stapje waarom naar 19 graden. En dan hebben we vrede een dag waarbij er een noordwestelijke wind zit. Dan wordt het toch weer even wat minder warm. Een graad of zonnetje, misschien 18. Maar wel beter waar dan weer wat droeger, maar een enkele bui en geregeld zinnen. En ook in het weekend is dat het verhaal. Geregeld zinnen, uit een trogge buiken en een temperatuur van 18 tot 20 graden. Nog een hoofdelijk jongen verder.